Het is nu tijd voor Pep de auto. Toet de boot. En vroep vroep de helikopter. In een van hun vrolijke avonturen. Vlieg er weg. Het is een prachtige dag in Lenteland. Goedemorgen vogels. Goedemorgen schapen. Pep gaat vandaag vliegen. Jippie, denkt Pep. Ik hou van vliegers. Daar is Vroep Vroep de helikopter. Goedemorgen, roept Vroep Vroep. Herinner je die vlieger nog? Oh ja, hier is hij. Maak niet zoveel wind. Daar is Toet de boot. Goedemorgen, roept Pep. Goedemorgen, roept Toet. De wind is precies goed om te vliegeren. Ik help wel om hem de lucht in te krijgen, roept Vroep Vroep. Maar Pep, waar is de vlieger? Vraagt Toet. Hier is hij, zegt Pep. Op mijn stoel. Pep, je zei dat je de vlieger bij je had, klaagt Vroep Vroep. Hij lag net nog hier, echt waar, zegt Pep. Waar kan hij nou zijn? Misschien is de vlieger onderweg uit de auto gevallen, zegt Toet. Laten we hem allemaal gaan zoeken. Ik kijk wel of hij in het water is gevallen. En ik kijk of ik hem vanuit de lucht kan zien, zegt Vroep Vroep. En ik kijk wel op de weg, roept Pep. Oh, ik hoop echt dat we hem vinden. Misschien is de vlieger wel in de wolken gevlogen, denkt Vroep Vroep. Ik zie geen vlieger in het water drijven, denkt Toet. Goedemorgen, heeft iemand mijn vlieger gezien? Op deze plek ging Pep over een hobbel en hier maakte Vroep Vroep zoveel wind. Hallo, eendjes. Ik denk dat mijn vlieger in de rivier gevallen is. Willen jullie voor mij onder de brug kijken? Sorry, er ligt geen vlieger onder de brug, kwekt moeder eend. Hebben jullie hem gevonden? Roept Pep. Nou ben ik hem voor altijd kwijt, zegt een hele verdrietige Pep. Ik denk dat ik maar naar huis ga. Hé, stop! Roept Vroep Vroep. Soms vinden we pas iets als we er niet meer naar zoeken, lacht Toet. Jippie, vliegertijd! Een fijne dag allemaal. Tot ziens, Pep. Tot ziens, Toet. Dag, Vroep Vroep. Tot de volgende keer.